mensen, hier in Doender is iets raars aan de hand. En dat kunnen ze zien. Door hebben ze een postertje achter de raam. En op ettelijke adres, maar eigenlijk het halve dorp heeft ze ongeveer een postertje achter de raam hangen. You can scare me, I have children. Oeh, dat is weer een ander beurtje wat ze neven de voordeur hebben hangen. Mensen zijn hier bang dat de Doender een spookdorp wordt. Maar waarom? Vroeg ik me dan af. Het is in ieder geval veilig. Hier hebben ze WhatsApp. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Bas van der Zwaan, L1-programma onderweg. Armo Jurissen, inwoner van Doenrade. Inwoner van Doenrade. Ja, ja. Wat misschien wel een spookdorp wordt. Hoort u hé. Ja, ik heb hem ook achter de raam hangen, hè? Toch? 4 hebben hem niet hangen. Oh, wat wordt dat niet bejocht dan? Dat... Oh, wacht, dat zijn de buren. Dat zijn de buren. Oh, ik dacht dat dat bejochte aanbouw was, maar... Nee, helaas. Zo'n groot huis hebben we niet. Armand nodigt dan toch... Ja. Waar gaat dat over? Ja, er is al een hele lange discussie over de school in Doender. Daar zijn vooral heel veel jaren mee bezig om die overeind te houden. Ja. Ondanks dat er een schoolbestuurwisseling plaats gehad. We hebben immer onkendanten gevallen. Die hebben al in 2012 aangegeven in Doenrade gewoon voor afbouwen. Op enig moment. Ja. En goed, dan hebben we eigenlijk als inwoners van Doender, als ouders bij elkaar gepakt om te kijken of we dit inderdaad toch langer overeind kunnen houden. Dat is uiteindelijk ook ten dele gelukt, omdat we toch een paar jaar meer hebben gekregen dan die oorspronkelijke 3 jaar die kendanten in 2012-13 al toegezag. Ja, dan vraag je zich eens kijken of we er nog meer door kunnen houden. Toen hebben we geprobeerd om dat samen met Jobbik en Bingelder te doen. Ja. Maar dat is weer een ander schoolbestuur in Over. Dat is dus uiteindelijk ook niet gelukt. En toen stingen we er eigenlijk een beetje met druk tegen de muur van wat nu. Want kendanten wordt duidelijk van dit is klaar. En wie je toch zegt van we willen toch het dorp blijven houden. Dus wie kunnen we toch proberen om de school toch nog aan de gang te houden. Nu zijn we bij Movaro uitgekomen. Ja. Het derde schoolbestuur. Om het nog maar lekker ingewikkeld te maken. En die hebben op een gegeven moment gezegd, we willen hier inderdaad zeker over meedenken. Alleen, ze hebben een hoofdvestiging in Merkelbeek liggen. En ze hebben gezegd van we willen zeker kijken naar de mogelijkheden om te fuseren. Ja. Maar de hoofdvestiging blijft wel Merkelbeek. En toen hebben ze op een gegeven moment ook gezegd, dit is hetgene wat 4 UGB'en. En dat wordt eigenlijk een soort van afbouwscenario. Ja. Eerste jaar blijf de school in Doender open. Tweede jaar gewoon groep 1, 2 over. En blijft de rest nog hier. Derde jaar gaat groep 3 ver over. En blijft 5 tot met 8 hier. En daarna zou alles naar daar kan gaan. Is dat op die Numse dat een sterfhuisconstructie of zo? Ja, dat is zeker een sterfhuisconstructie. Ja. En de kent het programma onderweg? Ik ken het programma onderweg. Nou rijden we door de ganse provincie en we zien hoeveel van die leegstonden schoolgebouwen hebben we al gezien. Dit is gewoon triest. Serieus? Het is te triest voor, het is te triest voor woorden. Oké. Er zijn zoveel dorpen waar schoolgebouwen leeg stonden, waar schoolgebouwen alweer overgenomen zijn door wat voor organisatie dan ook, om een nieuwe bestemming te krijgen. Ja. Ik moet wel zeggen, de gemeente Schinnen en in ieder geval de algemene Schinnen hebben in die jaren er echt wel alles aan gedaan om te komen tot het samen, want we waren bezig met een unilocatie in het middengebied, ik Bingerade, Doenrade dan. Maar Ongerbank heeft toen op een gegeven moment gezegd van we willen dat geld toch ergens anders voor gebruiken. Eigenlijk voor het opknappen van de school in Bingerade. Ja. En enerzijds ook een stukje Merkelbeek. En op een gegeven moment zijn die plannen linksaf gegaan, helaas. En toen is gezegd, Schinnen hij het wel willen doen, maar dat het hier in Doender moet gebeuren. En daar hebben we op een gegeven moment de ouders van Jobbik en Bingelder, met name Bingelder, van gezegd. Ja, dat willen we niet. We willen ook een beetje dezelfde discussies wat we hier hebben. We willen de school toch gewoon in onze eigen deur ophouden. Ja, dan krijg je dat. En op een gegeven moment dan fladdert alles alle kanten op. Maar is het nou een gepasseerd station? Ja, dat is altijd moeilijk om te zeggen natuurlijk. Laat ik het dan anders formuleren. Denk ze dat Doender echt een spookdorp wordt als de school weg is? Het zal zeker zien een weerslag hebben op gewoon de kleine kern zelf. Want wat is nu het mooie aan een school in het eigen dorp? Op het moment dat ze
met de kinderen naar de school toe geweest. En zeker in die legergroepen. Kijk, als de kinderen ouder waren, dan gaan ze op een gegeven moment ook zelf naar school. Maar de legergroepen, zeker zeg maar groep 1 tot en met 4, ja, dan gaan de ouders altijd met. En zo hebben we hier eigenlijk ook hier ons pleintje leren kennen. We zijn die er 14 jaar geleden, 15 jaar geleden komen wonen. Toen had je nog geen kindjes? Toen hebben we nog geen kinderen. Die zijn op een gegeven moment gekomen. En eigenlijk doordat we die kinderen hebben gekregen, hebben we ook alle contacten niet op het plein gekregen. En dat is nu echt gewoon, dat gaat gewoon super goed. Dus toen merk je wel dat een school altijd goed is voor dat onderlinge cohesie. Zoals dat is een heel mooi woord daarvoor. Mooi woord, ja, inderdaad. Ja. Dat heeft zich inderdaad voor ons toen echt geweldig goed gepakt. En het is ook niet voor niks dat we in al die jaren, want we hebben in Doorn een zogenaamde klankbordgroep gehad. Dat was eigenlijk een groep welwillende ouders die eigenlijk de MR van de school van Doorn ondersteunden. Daarom kent je het verhaal ook zo goed? Daarom kent je het verhaal goed. Ik zat in de klankgroep? Ik zat in die klankbordgroep, ja. En waarom is die klankbordgroep er niet meer? Nou, nadat 4 vanuit de klankbordgroep in ieder geval mede ervoor hebben gezorgd dat de school in ieder geval samen doen met Merkelbeek kon gaan. Ja goed, hebben we op een gegeven moment voor onszelf ook gezegd, oké, 4 hebben nu toch datgene nog droet gehaald wat we hebben willen droet halen. Natuurlijk niet hetgene wat voor het allerliefst zijn we zijn, want we willen gewoon inderdaad dat die school die blijft. Maar gelet op de omstandigheden wordt dat het maximale haalbare. Kijk, als een schoolbestuur, in dit geval Kindante gewoon zegt, jongens, we gaan hier niks meer in investeren, want er is geen geld voor of er zijn te weinig leerlingen. Ja. Het is allemaal een beetje ver gezocht denk ik. Ik denk als ze echt hebben gewild, heeft er echt wel een mogelijkheid geweest, maar die worden er gewoon klaar met. En dat hebben ze met meerdere scholen in de omliggende omgeving gedaan. Dat is een beetje eliminatie zeg maar. Ja goed, toen wisten we gewoon van, ja, met Kindante, daar kan we geen kant meer op. Die zijn er gewoon klaar met. Ja, Movar is erin gestapt, maar ja, ik bedoel, de school, de hoofdlocatie ligt in Merkelbeek. Ja, dan is het natuurlijk ook niet raar dat die natuurlijk zeggen, en die blijft ook hier. Ja. Dus ja, wie het weer gaat. Dan vind ik het wel opmerkelijk dat de biog niet achter de roet hangt. Nee, goed, dat, daar hebben we inderdaad niet opgehangen. Nee. Want? Nou, ja, hoe moet ik dat zeggen? Die van ons, die zijn inderdaad al, die zijn al wat ouder. En eigenlijk is er nu zeg maar een nieuw club opgestaan. Met inderdaad ouders van die groep 1 tot en met 4. En die hebben eigenlijk de stekske overgenomen. Zo moest het eigenlijk zijn. Dragen die gele hesjes? Nee, die dragen nog geen gele hesjes. Nee. Dus ze hebben in ieder geval wel goede intenties om er toch weer wat van te maken. En ja goed, dat is natuurlijk alleen maar te waarderen. Dus, wie oud heb je die kindjes nou? De jongste is 9 en het oudste is 11. En dat gaat dus nog dit jaar van de basisschool af. En de oudste, de jongste gaat in principe nog 2 jaar hier. En dan zou dat dit jaar in Merkelbeek gaan doen. Maar, wat vindt u ervan? Nou, hij heeft er op zich niet zo moeite met. Nee? Hij is er niet zo, hij gaat jongens zo met voetbal. En dat is ook samen met Merkelbeek onder andere. Hij past zich sowieso wel heel makkelijk aan. Maar ja goed, voor ons oudste heeft er gezegd van, als in ieder geval maar gewoon hier de school afgemaakt in het weer. En als ze in groep 8 nog eens een keer ergens anders naartoe moest gaan. Dat is een beetje het geval wat Job nu afgelopen jaar aan de hand heeft gehad. Ja, dat is natuurlijk zwaar, puntje, zo we zeggen. 3 letters, veel zelf. Ja, precies, ja, dat is natuurlijk 3 keer niks. Nee. Maar het is natuurlijk zo dat die kinderen nou, hier op de basisschool, ja, die kinderen denk ik het makkelijkste met zo'n umbeslagen omgaan. Alleen, wat gebeurt er met het dorp? Veel mensen die aan kinderen willen beginnen en er is dan geen school in het dorp. Wie gaat zich dan nog in Doorn vestigen? Ja, kijk, weet je wat het is? Wie er op enig moment eigenlijk vanuit de ouders, en dat is dus een aantal jaar geleden vanuit die klankbordgroep met raadpleging van de overige ouders, want dat is dat natuurlijk niet alleen. Ik bedoel, daar hebben ze iedereen voor nodig en dat hebben we dus ook gewoon de hele gemeenschap ook voor gebruikt. Dat hij dus ook zo sterk eigenlijk gehouden, want de gemeenschap Doorn is nooit uit elkaar gevallen. Misschien wel gaat hoe het schoolbestuur op hij gerekend, zo van ja, maar een beetje demotiveren en op een gegeven moment is het klaar. Ja, dat is hun hier gewoon niet gelukt. We zijn echt gewoon in een grote hechte groep gebleven en dat getuigt ook, ondanks het feit dat gezegd wordt, oké, we gaan fuseren en het gaat afgeboet werden, dat de kinderen toch allemaal bij elkaar gebleven zijn. Dus op zich is dat denk ik al een heel goed teken van wie het hier eigenlijk in Doorn, zeg maar, ervoor staat. Dus ja, wat dat betreft... Elk nadeel heeft zijn voordeel? Ja, nou, nogmaals, het leeft alsof we ook allemaal willen dat die school die gewoon nog tot in lengte der jaren. Maar goed, dan moesten we ook eigenlijk vanuit alle partijen die medewerking hebben. Kijk, en als ouders dat niet alleen. Dat is een samenspel onder andere tussen de schoolbesturen, daar zal de gemeente gaat voor moeten vingen. Ja, dus is natuurlijk ook genoeg ouders moeten hebben. Maar om op die vraag terug te komen van met die kinderen of met de ouders of ze zich inderdaad hier nog vestigen. Ja kijk, wie voor een aantal jaar geleden eigenlijk richting een unilocatie aan het redeneren waren.
En die waren waarschijnlijk dan ook in het middengebied gekomen. Dus eigenlijk tussen alle 3 die dorpen toen in. Ja goed, dan weet ze gewoon, daar komt het niet. En of het dan inderdaad van invloed wordt geweest of de zich hier wel of niet worden komen vestigen met een school die toch precies eigenlijk in het midden van die 3 ligt. Ja, dat vind ik wel moeilijk te zeggen. Ik denk dat dat op zich wel met heeft gevallen. Maar goed, dat is een gepasseerd station. Dus we zitten nu eigenlijk in de situatie hoe we nu in zitten. Maar, op termijn, Doonder, spookdorp of niet? Nou, laten we het hopen van nee. Ja, eigenlijk het leukste zou zijn als ze eigenlijk ook eens kon spreken van die groep. Van groep 1 tot en met 4. En dan ben ik even aan het denken of ik toch met kan helpen. Want die mensen weer in het Zwoordse getroffen? Ja, en ik kan ik dat ook goed leggen. Die hebben dus een aantal kinderen in groep 1 zitten, of 2. Maar ook in 3 ver. Dus die kregen volgend jaar echt keihard te maken met die splitsing. En dan zet ze natuurlijk ook logistiek van oké, en is het hier. De andere gaat naar een ander show toe. Ja. Ja, en dat is natuurlijk voor die toch inderdaad nog wel van ja, potverdomme, kunnen we dat niet nog bij elkaar houden. Want hoe lang reizen van Doonder naar Merkelbeek? Ja, het zal gewoon wel een kleine 5, maximaal 10 minuten zijn. Ja, nog niet eens. Ik denk in 5 minuten. Maar het gaat gewoon om praktische rijden. Kijk, er wel eens gewoon inderdaad ook als ouders naar 1 locatie toe gaan om die kinderen weg te brengen. Ja, en het is natuurlijk al heel erg logistiek. Kan dat onhandig zijn op het moment dat de man werken is en de vrouw moet dat allemaal zelf doen. Om zo op 2 gelijke momenten op dezelfde school te moeten hebben. Tot slot, Arma. Als ik tegen zo huur vertellen, denk ik bij mezelf van goede analyticus, goede spreker, aardige kerel. Zou je een bruggenbouwer kunnen zien? Wat is dit voor werk als ik vragen mag? Ik ben jurist. En vraag niet hoe het zit. Ik werk op de gemeente Beekdalen. Oké, ja, soms inderdaad kent ze de verhaalheden niet uitschrijven daar. Nee. Zijn ze bij de gemeente nog een beetje blij met dich? Volgens mij zijn ze dan nog wel heel erg blij met mij. Ja. En Dick vindt ze het ook leuk om door te werken? Jawel, ja? Ik werk dan met alle plezier. Ja. Dus, nogmaals, ik kom vanuit het Chinese, zeg maar. Ja. En ik weet dat vanuit China alles eraan is gedaan om, en dat ze inderdaad er ook echt alles aan gelegen is om hier nog zoveel mogelijk goed te houden. Maar nogmaals, dat hangt van meerdere partijen af. Dus op zich is het wel heel goed dat dus nu de volgende generatie in Donder is opgestaan om eigenlijk verder te gaan bij hetgeen we 4 met gestopt zijn.